Ik gevraagd de 4 kastjes. Hier heb je gevraagd, ja? Nee, de Bride. De Bride. Hier weist de kastjes hebben zoekt. Maar soms nog gesteld de eerste kastje vraagt Tote. Verwoes der top had 2 jaar en 1 jaar. En die had 2 jaar en denkt niet. Verwoes de ziege had een berdel. Ja. En maak het. En die als dat woord, die maak het niet. Tot de verwoeste galoos had een lager in het aan. En de top had een lager in het roos. Dat is een andere. En dus de parodie. Ja. Dus is nog de eerste kastje, vielleicht maar zoeken dus. Ja, maar niet gezocht. Dus had een gereed zo. Ja. Nou, de kastjes zijn gewend, de kastjes. Het vielleicht vragen naar iemand verstaan hoe dat is. Auf Hebräisch. Aber das gefällt euch auf Jiddisch, da ich wel fragen wie viel Kastjes. Das hat gesucht auf Hebräisch allerdings. Je kent zoeken nog eenmaal die 4 kastjes, de parodie op 4 kastjes. De eerste parodie van hem top. Had 1 jaar, en 1 jaar. En die had 2 jaar en denkt niet. Verwoes had 10 jaar daarbij, dus maak het. En die maakt het niet. Een schweebel had een klein kappel brennt hier en die had de grootste kop brennt niet. Dat is een parodie. En der galoos? En der galoos. Had een loch erin eraan. En als de top had een loch erin roos. En alle vlekken lachen. Er was zo vlekken lachen daar.